Op de Riepzegsterpolder is het zuiver alweer drok van de morgen. Er is zelfs al een koek- en sopietentje. Op onjippe stikken koel voorzichtig rieden worden, maar nee, vannacht kan het ook op jippere stikken. Jong en oud haar willen. Ek de 21-jarige Albert Romkema van het Jereveen kan het net litten om het ijs op te gaan. Hij beziekt het op een onderstoept stuk laan bij Rotstergaast. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe is de kwaliteit? Ja, deze is mooi. Deze is mooi. Het is geel ijs, mooi zwart ijs. Strijd zijn we er dik mee denken. Dus het kan prachtig. En je bent nog net een soort meisje. Nee, maar als het nou morgen een beetje nog mooi was, dan zou je wel mensen komen. Dan ben ik wel vaak basis de medisch vrij. En dan komen er wel mensen. En nou, er is er al een neer, dus er komt meer. Ja. De sportfanaat hoopt dat de vroegsperiode lang wordt. Het docht elk goed. Voor alles is mooi, hè? Voor iedereen is mooi. Want het is, dan komen er geen baan niet, maar dan kan er jongens erin worden en dan krijg ik weer dat jongelui, dat die echt begint te rijden en dat ze de ochtend krijgen. Dat is goed voor de ijsclubben. En dan ben die worden misschien ook weer e-sporters, hè? Pech van de ijsclub Nooit Gedacht Houderwiek. Die woe van een beetje de ijsbaan iepend waan, maar het gaat net terug, omdat het laagje nog te tin is. Er wordt nog één poging dienen. Nou ja, dat we nog wat wetter onder de kwarte baan wij helden. En dat die op een centel komt te lezen. En dan gaan we ervan uit dat de baan een beetje redelijk gaat.